In de loods in Makkum wordt het werken toch personeel van Empatek. 10.000 krispakketten worden inpakt voor het bedrijf Jo Cadeau. Die had het smoordrok, al keert ook de economische crisis net onder crisis voorbij. Voorheen hadden we natuurlijk heel veel bouwbedrijven die klant waren. Nou, die ben je nu gewoon kwijt. Omdat ze of failliet zijn gegaan of kleiner zijn geworden. Dus automatisch minder pakketten. Bijvoorbeeld de kinderopvangsector heeft het ook heel erg zwaar. En daar merken we ook in dat de budgetten gaan omlaag. Doen of wat kleins of helemaal niks. Van alles keert er in Sandoors. Sfeerbepalende artikelen binnen populair en de prijzen liggen tussen de 10 en 20 euro. Eigenlijk gaat het kerstpakket eigenlijk weer terug naar vroeger. Het moet eigenlijk heel veel voor heel weinig. Dus budgetten gaan wat omlaag. Maar je moet eigenlijk niet aan het kerstpakket kunnen zien dat het budget omlaag is gegaan. Dus wat krijg je? Heel veel, maar dat moet voor heel weinig. Dus veel food, alles moet op aan het einde van het jaar. Het bedrijf had een paar grote ondernemingen als klant. Een daarvan is de Frieslandbank, die het vreed nog opdracht joeg voor de levering van 1400 pakketten. Het zal het laatste krispakket wezen van de bank die het ophoudt te bestingen. Nee, het is helemaal geen kerstpakket met een rauw randje. Het is een heel leuk kerstpakket en ik hoop dat iedereen er echt van geniet. En nou ja, het moet helpen om, laten we zeggen, te reflecteren onder de kerstboom. Streekproducten doch het ook goed in de vraag van krispakketten. Bij Pro in de Louter Binnenstad had de eigenaar de hand vol om aan de vraag te voldoen. Ja, te vragen of het echt Fries is. Blijkbaar is het toch wel een markt waar producten gewoon enkel bij een pompenblad erop als Fries producten verkocht wordt. En dat is denk ik wel de grootste vraag ernaar. En het is echt zien hoe duur een product is.